Ik heb computerdelen op AliExpress gekocht en we hopen dat ze zo snel mogelijk zullen toekomen. Ik heb de Ryzen 5 3600 gekocht aangezien de prijzen op AliExpress voor de Ryzen 5 5500 zijn gestegen. En ik heb een Machinist B450 moederbord gekocht, allebei voor juist €120. En samen met de GTX 1650, dat ik tweedehands heb gevonden voor €100, zullen we spannende resultaten zien. Zoals je kunt zien, zouden we pittige resultaten moeten krijgen volgens de benchmarks.